We zijn weer aan boord bij Coaster Brandaen. Het heeft even wat hoofdbrengers gekost voordat Brandaen zich liet temmen op deze vrijwel zelfsturende stand met uitgeboomde, ik zal dat even krachtig tonen, met uitgeboomde grootzeil over bakboord en de fok over stuurboord. Maar het is even gelukt. Nou ja, even. Ik was vergeten. Ja, de cruising routine is nog ver te zoeken op dit moment, zo vroeg in het seizoen. Ik was even vergeten dat op ruime windse koers toch eigenlijk altijd de druil als eerste weggehaald moet worden. Nou ja, toen dat eenmaal gedaan was, toen gedroeg ze zich netjes. Voorin in het veld op weg naar het zeegat tussen Simon Sand en Rotterdamer Plaat ziet u over stuurboord coaster Ronan helemaal in de verte Gulliver. Captain Chris zien we daar en daar zien we ook de Andromeda met schipper Oostra. Alles onder controle daar al zoals altijd. En aanstormend in het veld zijn daar, ja dit is een leuk plaatje, als voorste natuurlijk Longboat Brave. Nou, een beetje last van het kleine fokje, maar daar heeft hij anders weer groot voordeel van. Daarachter zien we de Norfolk Gypsy van longboot-eigenaar Johan en Elsa Snijders. En ja, verder is het een zalige dag. En hiervoor, oh daar liggen ook boeien. Oh, daar zijn ze, we liggen er. Oh, wacht even. Ja, ik moet ook achter eventjes op de navigatie letten. En wel hierom. Er liggen hier ook boeien verspreid door het gebied. En ik zal u proberen te laten zien. Ja, waar is de boei? Oh, daar. Hoe hard het hier eigenlijk stroomt op om. Als je dan even in het zog kijkt van die boei. Nou ja, we hebben in ieder geval het tij mee. Dat is prettig. We hebben de zon mee. En op dit soort dagen weet je eigenlijk weer waarom je het allemaal doet. Al dat geschilder en dat gelak en dat geschuur en dat gepoets en dat wezenloze wegstorten van enorme bedragen aan een leuk bootje. Maar ja, voor dit soort dagen duurde het dus eigenlijk. We zijn nog steeds op weg naar het zeegat. En we zijn in de Zuidoost Lauwers. En ik zie daar de scheidingston met het bosgat. Oké, we genieten nog even veel verder. Dit was Coaster Brandaen.